In totaal verdwijnen 100 hierwenten. Daarvoor in het plak zo'n 5 nijbouwwenten komen. Maar nu wordt er wosloopt, maar net nijbouwd. En wij denken dat we net een verstandig besluit nemen, toekomstbestendig besluit nemen, als we daar op dit moment zitten voor gewoon huurwoningen daar bouwen. De bewoners van deze huizen is tas zijn dat ze waarom komen koenen in de nijbouwwenten. Anneke Posset wennet hier al 34 jaar. Ze had intussen een tijdelijke wente in Weensum oonbeen kregen, maar is nou benauwd dat ze dan neer waarom kan naar Jeste Littens. We hebben op hier vergadering gehad dat er ik alweer 10 woningen verkocht worden. Dus dan ben er haast net volle huurhuizen meer. En ik kan echt net een woning kopen. En voor de jeugd die hier eventueel wel heen willen, nou, die komen dan ook net in onmerking om in Littens te wonen. Want als er daarnaast nog met zandje huizen binnen die het verhuurd worden en de rest is al ik koop, dan bloot er weinig hoer. Ik dwarp zo lang baalt er stevig van. Nevens haar is er een soort verlet van hierwenten. Er is nou zelfs een wachtlijst. Je kunt wel zeggen dat er op het ogenblik een collectieve verontwaardiging in het dorp heerst. Want 2 jaar geleden wist ook iedereen dat de vergrijzing zou toeslaan in heel Friesland en Nederland. En toen is ons die toezegging gedaan, ook aan de mensen die hier wonen. En nu wordt dat zomaar ineens geschrapt omdat er een nieuw beleid wordt ingezet. Nou, daar zijn we helemaal niet blij mee natuurlijk. Woningbouwcorporatie Elkien zei dat er over een periode geen verlet meer is van de wenten, omdat de Friese bevolking krimpt. Dat ze zelfs de groei van het dorp in het paad stenen is net haar verantwoordelijkheid. En dus bouwen ze geen nieuwe hierwenten, maar jouwen ze wel een alternatief. Maar daarom doen we het aanbod om te zeggen van nou laten we dan maar elkaar om tafel gaan en hoe we daar een oplossing betekenen kennen wat past bij dit dorp. Dat hoeft net per vast te betekenen dat dat een huurwoning is, maar dat we daar iets anders van bedenken. En dan hebben we al de vreedje ik zei van dat ken ik budgetten dat we daar sociale koopwoningen deel zetten. Dus woningen die te kopen binnen. Maar ik zei van laten we maar eens om tafel en laten we het daarover hebben. Dorpsbelang komt in kwatten met een eigen wendvisie om de plan voor de sociale hierwenten naar Libben in te blazen.